Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Grauw had het wedien. Voor de 18e keer ben ze kampioen van het SKS-klassement. Maar efter de nieuwe kampioen is de strijd nog lang net voorbij. Dit is het Scootjesjournaal. Op de Snitsemar wordt beslist waar het Nijs Grauw op het podium komt. Want 4 scootjes maakt ze nog kans op 2 podiumplakken. En Grauw huldigen als SKS-kampioen. Het kampioenschap mij dan beslist wijzen. De strijd om de plakken 2 en 3 is spannender dan eer. We zorgen hoe het naar de 11e en laatste wedstrijd van het kampioenschap. Na een indrukwekkende inhaalrace in de Lemster Baai pakte Grauw de 9e SKS-titel onder Douwvissen. Op de Snitsemar wordt de oren podiumplakken bekend. Jenne Wout verdient het tweede plak. De Lemmer zit er maar een punt achter. En ook het Jereveen, de Jouwer en Akrum binnen nog net uitskekelen voor een ereplak. Spanning dus bij de kanshouders voor het podium. Ja, er is kans. En we hebben prachtig mooi warm uit te vechten, dus daar hebben we zin in. Hoe groot is die kans? Ja, hoe groot is de kans weet ik net. We hebben voor mij een peerpuntje verschil met nummer 6. Dus ja, dat kan alle kanten op, maar we zullen voor strijden en krijgen juster. Het is echt genieten, maar dit waar ik en de skip nu een boel erin, dus dat is leuk. Leuke wedstrijd. Dit was vandaag ook rete spannend, laten we eerlijk wezen. Nou ja, wij zijn nou de onderdog, dus dat bevalt me ook veel beter. We gaan gas geven en we zien wat schip eraan. Totaal net om een nacht op de Snitsemar. Mij nog 4 kanshouders op een podiumplakje, een allesbeslissende dij. En stel nou dat de scootjes gelijk eindigen in puntenaantal. Jouw uitslag joert de trosslag. We zien joert een op een delbaan. Spietig dat die dubbele gate van Juster net kin. Skippers kunnen we kiezen bij de gate linksom of rechtsom. Dit is de start. Werven naar Sjogge. Een matige noordwestenwind bij die start. Die ze nou nog wat draait, wat onder het skiften is. We zorgen waar het beste voet binnen. Dat is Jenne Wout in de midden. Mijn gong. Jereveen hieronder komt wat stil te lezen. En er binnen scootjes viersten te let. Het had mij de wind te krijgen. De Lemmer draait je voet. Grauw zit er goed bij. Direct in het spoor van Jenne Wout. Kiezen voeten dadelijk de stuurboordslag. En hier de scootjes die een heel letten. Links in beeld. Of een heel drege start hebben. Rechts. Dan gaat het hele veld voor het kruisrak nog heel iets scootjes die dwaanden binnen mij die start. De hier Jenne Wout geen last van. Hier de voorijn. Maar de Lemmer en Grauw en als via de Snits rechts in beeld. En Snits en de Lemmer rennen uit op Jenne Wout. Die hebben toch een mooier slagje kiezen. De Lemsters gaan nou om de tonnen heen. Het waren de Snits. Daarachter Akrum, Jenne Wout en Grauw. Daar ben ze. Voor het podium belangrijk, de Jenne Woutsters. Die houden we in de gaten. Liek als de Akrumers, de Lemmer. En hier onboord het Jereveen. Nou om die tonnen heen. Die hier zal minder start. Maar komen wel staan gewoon naar voren. Jereveen mag die wieken voor Drachten. En dan op naar een lang van de wiensrek. Richting dat starteiland, daar leidt de gate ongeveer. Richting de gate, deze top 4. Snits gaat links terug de gate. Jenne Wout links terug de gate. De Lemmer rechts terug de gate. Hetzelfde geldt voor Akrum. Wat onkop leidt, net duidelijk te zeggen. Als we deze beelden zorgen, de top 4 dichtbij waar. Maar dan Snits op eigen wetter. Zielt hier een heel eind terug richting dat starteiland. Liek het haar slagje te worden. Jenne Wout had juist de slag kiezen richting Guayangarib. Links in beeld, de Lemmer kruist terug het midden. Hoe pakt dat uit? Dat slagje van Snits weer verdediger. Neem de leiding hoor. Tweede nou, de Lemmer. De 2 groene scootjes dus onkop. Hier op een kont Jasper Visser bij de Lemsters.
willen graag tweede worden, Joet, in dat klassement. Daarvan zullen we vanzelfs ook naar de oren. Het witte scootje van Akkerum. De Bob in beeld, Treddeno. Grauw, vierde. En hier de nummer 5, Jenne Wout. De Jouwer ziet er echt net helemaal lekker bij de start. Leidt nou zegde. We binnen dan een jaloer onderwijs en ze stadig gewoon stiefelt. Jereveen hield iets verder naar voren. Tje, onboord bij de Gerber van Maan. Stiekem naar die rommelige start. Hielendal als Jenne Wout sterk vallen liet. En liet dat nou krek gebeuren. Ze matten hier wieken van de Zuidwesthoek, Oestjoorboord. Jenne Wout moet Hielendal naar links draaien. Tje, om een opvaring vat te komen, maar de rond te aan onder de Zuidwesthoek. Maar de Zuidwesthoek komt daar Sahut ondenderen. De hele mannenkinder echt net heel betiert. Wij draaien, het rint alierau zonder protesten. Snits is constant, kiest hield hij voor de slag richting het starteiland. En dan vastsprong wordt Grutter. Daarachter de strijd om plak 2. Het Jereveen, hier links in beeld. Nog voor Grauw en de Lemmer. Hoewel, de Lemsters die komen hazen mooi uit bij die tonnen. Zie maar, hier het Jereveen om die bopperste tonnen voor de 5e keer. En daarachter het groene scootje van de Lemmer, zij lezen Treddeno. Als de Lemmer nog één plak zakt, zak je ze virtueel naar plak 3 in het klassement. Het gaat nou echt om de plakken 2, 3 en 4 die bepalen hoe deze wedstrijd, hoe het podium eruit jocht. Wordt het spannend. De Lemmer hier de slag naar het starteiland, maar komen er net goed uit. Daar komen de Jouwer en Grauw. Maar het slagje richting Gwain Gariep. Zij binnen de Lemsters de baas. Geen harm voorbij. De Lemmer nou naar 4. Een prachtige wedstrijd voor de Snekerpan. De tweede dijoefening voor Jappie Visser en zijn bemanning. Op eigen wetter kennen zij dat wetter het beste. Zij winnen hier de laatste wedstrijd van het kampioenschap. En Jereveen een mooie inhaalrace van Jochen naar 2. Zij worden hier tweede, maar ook nog eens tweede in het klassement. Waar hij dat betinken kan. Het beste medicijn zien hem in een fase. Binnen wat oefenings. Zielen geweldig deze dagen. En titelwerig. Het imponerende Grauw wordt treden. Uit de start waren we het even benauwd. Toen ben we echt nog wel met een paar skippen bij elkaar. Nog een lietse ongevaarlijke hand op mijn Jasperhand zelfs. Dus die heeft dus ik nog een beetje leven laten. Dus ik moet ergens naar bier gaan helpen, denk ik. Maar, Zo verrekken je hem dat. Ja, dat was saai weer. Maar nee, prachtig mooie strijd. En ja, op een gegeven moment eruit. Ja, dan heeft hij ruimte. Dan heeft hij van de wien, heeft hij eigen keuze. Ja, dan gaat het goed. Laten we de die-uitslag er nog even bij pakken. De top 3 die wisten we snits, het Jereveen en Grauw. Daarachter de Jouwer op plak 4. Voor de Lemmer, wat zijn zegde en Akkerum Zonde. Op de tweede kaart valt het 8e plak van die topper van het klassement Jenne Wout op. En de regen wordt sluiting terug langbaar. Wat betekent dat dan voor het eindklassement? Nou, de kampioen die wisten we, Grauw. Daarachter de nummer 2 dus, het Jereveen en de Lemmer ook nog op het podium. Het scheelt maar een puntje. Maar de Jouwer, zij worden 4e. Het grootste slachtoffer van de dij is Jenne Wout. Akkerum zegde, snits zonde. Op de tweede kaart valt het 8e plak van Wat zijn op. En pak je of je de favoriet eruit langbaar sluit de regen met 100 punten als laatste. Maar nou tijd voor dat kampioenschap van formaat. Grauw wat vermit je huldigen. Er wordt één kampioen en dat is een hele terechte kampioen. Want je hebt geweldig schild en eigenlijk nooit een misslag gewoon. En daarmee hij mag zien laten dat je weer opnieuw een waardig kampioen bent. En dat al voor de 9e keer. Van harte lokwensen, oude Visser en jij als bemanning. Je hebt super dienen. Dank u. Het
zilveren scootje van de oppermachtige kampioen. Maar doe mast het grootste nijs nog komen. 24 hier schipper geweest, in totaal 22 hier op het Grauwse scootje. Wie een voorrecht, het wie een eer. En het is tijd voor de volgende generatie. En hoe mooi kan dat wezen, die stiert je al je nest. Maar natuurlijk heb ik er een heel soort zin in. En veel ik ook wel dat ik er klaar voor ben. Maar voor nu viel het meer van, we hebben zo vol beleefd en wil ik nog even in dat moment bloeien eigenlijk. Ja. En het bleef nog lang onrustig bij de Snitse Mar. Dadelijks in de klapper praten we nog een keer na over het kampioenschap 2026. De gast is Dini Visser, dochter van oudskipper Douwe Visser van Snits. Dat wie het, 2 weken scootjes zien, dank Fatien en dank aan alle collega's op het wetter die het verslag dienen en al die mooie beelden maken. Trodde op naar een volgend kampioenschap. Hoi! Dit is Grauw, goed vod. En die vastsprong wordt alleen nog maar grutter. Een heel sterke start. Een duidelijk plan van hem. Grauw deelt een slag uit. En die is een Daalderburg. Misschien wel 2. Hier hier een beetje op gokt, ja mooier kon natuurlijk net. Grauw en Akrum in duel. Kiet het dat smelle Grietmansrek in. Is het Grauw? Ja, denken ze hier. Maar dat Scott, dat weer voor Akrum. Ze juichen te betier hier onboord. Dit is een onvaring. De dragsters vinden dat Grauw hier helemaal verkeerd zit. Wij bekennen schuld. We loeken de groene vlaggen. Je moet er wat bedenken om deze Douwe Visser te bedwingen. En je naar dat verschil. Soeverein, oppermachtig, naar de tweede dijkoefening. Geweldig pielen, maar ja, dat slag is goed. Ja, voor de rest wie het eigenlijk een makkelijke wedstrijd. Ja. Een dreamscenario. Maar wel zelfs helemaal opzetten. Alleen nog de lemmer bleef in haar spoor. De tweede dijoefening voor Douwe Visser. En waar zit Grauw dan? Hoe ligt het maar hard? Waande mij een inhaalrace. Het zilveren scootje giet naar Douwe Visser en zijn bemanning. Zijn joggende titel. Majestueus. Hastflaterlies kampioenschap. Grauw is kampioen. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's.